mooi voort, maar ja. Nou meneer, wil het wat met de vangst? Ja, ik heb gisteren een grote snoek gevangen. Van, ja, wat zal er zijn, 60. En van de week allemaal van die voorhondjes, van die maat van 20, 25. Ja, dus niet slecht hier. En ja, van de week had ik een paling. Maar die heb ik teruggegooid. Het vangst is hier niet slecht. Maar ik vis alleen op frikadellen. Dus dat kan ik wel zeggen. Ik heb ze hier in de bak liggen, ik zal er een pakken. Op puur frikadellen.